Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Het Fries leven zal in de is weer hier. Zijn mandje mijn kop vol stier. Zijn boerke dat op klompen rit. Alweer een Fries, alweer een Frier. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hebt mij een bijzondere gast in de studio. Een man die ik al een hele tijd ken als muzikant, maar hij doet nog volle en volle meer. Hij heeft vaak mij die in onleerd, ziet bij het Concertgebouw in Amsterdam. Komt van origine uit Zwitserland. En de echte Omroep Friesland, Harker en Jogger weet het al, de tour. Zat ik hem altijd neemde Rob Dujardin haaf. Maar zijn echte naam is Rob Valtin. Rob, hoe mag ik het eigenlijk uitspreken? Goed, je dat wollen. Het maakt het mij net zo uit. Wat zei het zelf meestal? Ik weet het net eens. Ik weet het net eens. Ja. Nee, soms... ik denk als ik Fries praat of Hollands praat, dan zeg ik wel Valtin. Ja. Hoe is het? Ja, goed, dank u wel. Ja, nee, het komt minder. Ik weet, in mei had alles nevens plan verrint. Weet ik weer heid. Dus daar zorg ik naar uit. Dat vind ik geweldig. Een naaie avontuur, blijkt wel. Ja. Het is net de eerste keer dat het heid was, geloof ik. Nee, de tweede keer. Ja. Waar is Dan Luca is nu 3,5 jaar. En ja, ik ben net als de eerste begonnen, om het zo te zeggen. Op een 50ste kreeg ik een beetje rammelende eierstokken, om het zo te zeggen. Plaatsvervangend. Ja, krijgt. En nou, zadwaande is het in slag om een prachtige zoon te krijgen. Ja. Rijn dat je nog is dat er in Kwatten om correct te wezen 12 april een concert komt. Dat is toen spelen. Daar komen we aan wijdwijdig nog hoe te spreken. We hebben in ieder geval bij de omroep al een tijdje niks meer van die jet. Als muzikant in ieder geval. Toen ben ik stoppen bij het Concertgebouw als muzikant. Die muziek op dit stuit, wat voor rol speelt dat in die leven? Nou, op dit stuit heb ik echt een heel groot project met Bach. Dus ik dat concert, dat binnen preludes en fugas uit het woltempereerde klavier van Bach. En daar binnen 48 stuks van. Dus saffolle doch ik nou net. Maar ja, dat kost het mij wel even wat moed en terugzetting om dat te oefenen en te studeren. En dat is nou op dit stuit wat mijn muzikale energie naar gaat. Want als een beetje naar die rol van muziek in die lippen, dan gaat het wat op en del. Heb ik het idee. Hè? Het is net constant, dat is op hoog niveau en volle bak steeds met die muziek bezig bent. Dat binnen eens, ik ben meer van de projecten, zeg maar. Projecten voor een per jaar. Dus ik hier een project, maar het is net enkel met het muziekmeidje, maar ook met andere dingen. Ik heb merken, ja, ik vaar nou goed bij, zeg maar, 3 speerpunten in mijn leven. 3 speerpunten, best genoeg, maar dan weet ik alles wat net op dat meid komt, dan is het gewoon heel gauw exit, zeg maar. Dus nu heb ik speerpunt mijn huishouding. Het gezin? Ja, en deze Bach, zeg maar. Dat binnen de haat speerpunten. Dan ben ik therapeut. Ik ben therapeut en mijn werk vanzelf is een heel wichtig eet in mijn leven. Maar dat is na alle jaren, ik werk nu al 20 jaar eens in die sector, psychotherapeut voor angststoorings. Dat is, ja, dat gaat eens aardig natuurlijk. Maar ik zie ze, ik ben wel altijd weer aan het leren, dit en dat. Maar ja, dat vind ik heel leuk. En ik werk 2 dagen in Amsterdam en 2 dagen in Ljouwert. Als therapeut? Als therapeut, ja. Dat is eigenlijk dus een beetje de basis, van die economische basis, maar ik het zo een beetje zien.
economische basis zoals dat wel zou zeggen kunnen vanzelfs. Alleen dat idee dat je wat dwaan moet om te verdienen, daar doe ik het net voor. Eens. Ik wil graag in het leven en het is mij ontnood dat heel goed slagen met ik zeggen, gewoon dingen dwaan dat men het niet gaat. Dus ik vind mijn werk echt heel erg leuk. En ik vind, ja, je matte is maar, je matte niet, maar ik vind het wel nog leuk als ik is maar 4 van 5 dagen dat ik naar het werk ga, dat ik mij echt heugen kan op het werk, op de mensen die ik onttref, op de challenges, de uitdagingen. Dus dat is, en dat is eindvolle meer als dat. Dus ik vind het gewoon mijn werk heel erg leuk. Het is alle keer mijn angststoornissen. Mensen komen, hebben een heel duidelijk probleem. Ze dwaren dit of dat net. Ze dwaren net op stritten, ze dwaren net naar een jeetje, ze dwaren net messen te broeken, ze dwaren net haar handen net de hele dag kind te maken. Nee, maar op. En dan oefen je wij een soort eens. Krijgt als in de muziek, als je een instrument in de macht krijgen willen, moet je mijn aandacht en mijn leven oefenen. En dat is echt wat ik met mijn cliënten doe. Tenminste, ik liet ze zelfs zo vol mogelijk oefenen. En ik ben daar om een lied push te gaan. Wat dankbaar al. Dat is wel heel leuk, ja. Ik moet zeggen, het is als zijn behandeling slaagt, is het wel, ja, ik vind het prachtig. Ben alle angststoornissen te op te lossen of beheersbaar te mijten? Kijk, beheersbaar te mijten, dat is het beste wat je zeggen kan, de roer. Dus je kinderen die echt onder de knibbel krijgen. Het is een van de psychische storingen die het beste te behandelen valt. Dus dat is zeker, je krijgt hele goede effecten. Als je maar wat erom doet, als je maar oefent, als je Saphir komen, zeg maar. En dat is juist de kunst van de therapeut, om die mensen Saphir komen, dat ze juist wel doen wat ze oors uiteenst meien, zeg maar. Broek wel eens muziek erbij? Net wat. Of het moet echt dat de cliënt komt met wat mijn muziek is, maar met een eens wat der mij uit te stenen had. Ja, ik had nooit. Je hebt die angst voor Bach hier, maar dat zou zomaar eens kunnen. Nee, dat net, nee. Maar is maar ja, een podiumangst, die krijg ik wel eens wel. Maar dan is dat het podium en net de muziek op zich. Ja, krijgt. Of de muziek, ja, het is wel. Ik vraag je altijd aan de mensen wat haar een druwt, waar kan ik ze van wekker maken? Wat houden ze van? Ja, en daar komt wel vaker muziek in vaar. Dus dat is prachtig. Wat er in wordt, vind ik net bij die post, is angst. Of het er toch wel gaat. Want toen had op een gegeven moment de stap zet om vanuit Zwitserland de Vrood in te gaan. Ja, soort van. Nou ja, er komt bij een van de beste orkesten van de Vrood te lonen. Daar maak je echt geen angst voor haar. Ja, want dan leidt de lotte heel erg heeg. Dan leerst Fries. Een taal die net die memmetaal is. Ja. En ik in Zwitserland, ik ben er wel eens weg, maar ik ben er nooit een Fries tegengekomen die dat desperate mee horen. Je had heel wat barrières naam. Ja, dat is wel een soort van maar had ooit line. Steeds oorlog frank en vrij mee horen. Dat is zo van, ik had zin in muziek te studeren, ik had zin in Fries, ik had zin in lied, ik had zin in Bach. Ik ben een mensje, dus ik ga angsten. Vanzelf heb ik die ook wel. Maar het is wel, en vaak echt met het werk heb ik dat ook een beetje als positieve beroepsdeformatie voelen, zoals je zeggen kan. Dat ik leer om weer overeind te komen als ik val, zeg maar. Ik ben al zo vaak vallen, lokker, net heel diep. Maar even om die zintuigen te broeken. Maar het ding is dat je zintuigen broeken, ik nou is eigenlijk mindfulness helemaal hip en zijn. Bij mindfulness doe je dat. Je bent gewoon concentreren op wat je schochen, wat je jaren. En dan
je dwalen uit soms in gedachten. Ja, dat je denkt, ja, ik ken dat net. Of eens gedachten. Dus ja, ik ken dat net. Of debat, een ramp of zo. En de kunst is om net te volle te plakken aan deze thesen. Maar gewoon ze een beetje te letten van wat ze binnen is. Maar en vierders, gewoon met de dingen die je waardevol vindt in het leven. Dus en zo heb ik in de rin van alle jaren dat idee van projectjes, van maar 2, 3 haatpunten in het leven, dat is best genoeg. Maar daar wel echt mijn grote leefde en passie, energie om besteden. Hoe bist u bij het Frieske project kwam voor jezelf? Een Frieske project, dat is extra kwam op een stuit dat ik merken ha. Ik hier als hobby is maar inbargeren op noffelijke wijze. Dat weer een beetje een soort van hobby. Een beetje dat sluit aan bij het idee, ja, je bent in een oorland, je wil graag daarbij jaren. En het voordeel daarvan is dat zoveel lietse vertakkings had. Dus dat kan in de muziek, in sport, in contacten met mensen, overal. Dus dat wil noffelijk om een beetje een richting. Doe ik in huishouding in ben, dus dan vond ik dat noffelijk dat je een beetje een richting in mijn leven. En zo wie een beetje het heertepunt in 2014 met mijn CD Alpenfries. En toen heb ik zelfs in een cel, daar zie je 300 mensen in een cel en die kunnen stemmen op vragen van ja, vindt u dat Rob een echte Fries is? En dan zoveel procent of zoveel procent. Nou, en daarna, moet ik eerlijk zeggen, is dat projectje een beetje onroen of zo. Maar hoe wist u überhaupt bij Friesland kwam? Hoe ben ik, ik antwoord je de vragen net, nee, maar heel goed. Het levert mooie verhaal op. Dus nee, dat is hier. Dus hoe is er altijd al exacte aanduiding? Ik zie dat hobby en er wie een smartlappenkoor in Amsterdam. Het Zwanenkoor. En ik heb gekregen, maar ik er lid van worden. Nou, die mevrouw die zei, ja, bent u al donateur? Nee, ik ben niet donateur. Oké, nou, als u donateur wordt, dan zet ik u op het lijstje en dan ga ik u bellen als we weer plek hebben van nieuwe koorleden. Oké, ik ben donateur, maar een jaar later heb ik nog niet yet. Dus ik ging weer naar het concert en naar Orin vroeg ik die mevrouw, bent u donateur? Zei ze, ja, ik ben al een jaar donateur. Oh ja, nou, u hoort nog van ons. Nou, en zo heb ik 3 jaar wachten. Nee. Ik had zelfs een liedse CD opgenomen. Wist wel, je kon ze zelfs op een CD wat branden. Om schen te litten van hoe ik zong, mijn accent. Demo, zeg maar. Demootje aan de Amsterdamse grachten. Of er is een Amsterdammer doodgegaan. Of zo van Manke Nelis. Nou, die vrouw die zei, ja, we hebben er naar geluisterd, maar nee, we durven het niet aan, toch? Want we hadden een Brabander in ons koor. En nee, het matchte toch niet met ons koor, dus wij durven het niet aan. En toen dacht ik, nou, verhip, ik weet Fries. Ja, of zo. Dus toen heb ik het bezocht in Friesland, heb ik Fries geleerd. En in Friesland is het juist, ben ik hier met een soort warmte ontvangen. Omdat de Friesen over het generaal het nog net zo vaak meemaken ha, dat iemand die net eens in Friesland wennet, die uit Zwitserland komt, dat er Fries kleert. Ja, waarom zou je dat aan willen? En sa van het een naar het oren ben ik in het Frieske bedarren. Maar als eerst misschien dit nummer. We draaien hem eerst, straks het weer om, want er komt van die muzieklistje. Als Amsterdam, Eensbergen. Was het nog geen Tiroler stad? Al liep ik
in de Kalverstraat. Ja, zo zit je zomaar naar Olga Lowina te harkjen als Amsterdam eens Bergen had. Ja, dat zie je gebeuren daar. In ieder geval staat het op het lijstje van mijn gast van Joert. Maar ik vind het hartstikke leuk, kijk, trouwens, om te draaien. Rob Valtin, of Valtin, het is maar kijk hoe het uitspreken wordt. We kennen hem in Friesland als de Liert-deelnemer. Ooit ik nog een prijs won, de publieksprijs, net volgens mij, hè? Geert? Ja, wist. Ja. En toen die stond onder de naam mij Rob Dujardin. Kijk. Hoe wist op die naam kwam? Weet ik net meer. Nee, ik dacht... Gewoon een beetje... ja, ik verzin iets. Chardin. Ik hoorde in die tijd van Johnny Jordaan. En ik dacht Jordaan, Chardin. Ik ben een beetje Fransa, dus zeg je dat. En Olga steert ook in dat richtje van Smartlab. Je has wat mij dus. Ja, ik vind het fantastisch dat iemand in het Hollands jodelt. Ja, hoe gekker wil je dat ha? Ja. Nee, ik vind het fantastisch. Dat is juist een soort cross-cultureels wat. Dat spreekt mij hier gewoon. Hast nou de Olga Lowina's, hast die ook in Zwitserland? Nou, in Zwitserland, dus, dat is het land van de Jodel. Ja, nee, dat snap ik. Maar dat soort type artiesten, hast die daar? Dat soort type artiesten, ja, ik zou het net Johnny Jordaan. Ja, Sa. Een andere Hazes, het volks. Smartlap, volksmuziek. Ja. Ik moet eerlijk zeggen dat ik dat net krijg weet. Ja, dat weet ik net echt, Sa. Waar in Zwitserland bent u opgegroeid? In Genève. Franstalig Zwitserland. Ja. Maar meer een stadsleven dus? Correct, ja. Een beetje boeten, het is maar ja, in een stad, maar een beetje een wenwijk, het is maar zo. Ja. En wanneer bent u Zwitserland uitgegaan? Ja, in 89. Toen ben je naar Amsterdam te verhuizen? Naar Amsterdam te verhuizen. In verband met het Concertgebouw? Nee, doe net, maar ik wie met mijn studio in het conservatorium van Amsterdam. En ik wil een jaar in het buitenland studeren. Dat we heel weinig in die tijd is, maar van het conservatorium toch wil je nog wat waan. En ik mocht in Amsterdam met Herman Krebbers studeren. Dat is echt een hele goede docent. Hij krijgt nog een paar jaar alleen verstaan. En zo ben ik in Amsterdam gekomen. Hoe wie die eerste kennismaking met de ster? Prachtig. Want in 89 is een beetje. Amsterdam had zichzelf redelijk opnieuw weer uitvoering in Tusken. Ja. Het wie een tijd even een hele vieze. Ik jerde van mensen die de Zeedijk en langer wennen van ja. De stad gaat even uit. Ja. Binnen alleen nog van die patatbars en zo. Ja, ik denk ging het alweer de goede kant op, heb ik het idee. Hè? Ik vond het gewoon prachtig. Van het begin al. De hele mentaliteit, zeg maar. De hele mentaliteit is iepen en zo. Ja, vrij en iepen. Dat had mij tegen ons sprutsen. Kost ik wat maar dat direct hier omgaan, dan? Want Amsterdammers, zeker, die ben redelijk prachtig. Vlot van de tong. Ja, zeker. Nee, prachtig. Ja, dat vind ik wel leuk. Soms wel pittig. Er is bij Glix in Amsterdam een jongen mijn werk, een kantoorboekhandel. Daar wil je echt net wijzen. Dus je komt binnen en die mevrouw die begint al uit te schelden als je binnenkomt, maar van alles. Maar ja, dat is een soort van stijl of zo. En dat je dat net weet, dan vind je dat net leuk. Dus kijk hier het hoedje. Ja. Dus je zocht ik op Google zoeken op reviews van deze kantoorboekhandel. Alleen nog maar echt streamine recensies van hoe kind sa, et cetera. Maar ze bestaan nog. Ja, maar die mevrouw, dat is gewoon haar stijl. En dat je daar maar een beetje een donsje beziekje te hebben, ja, dan kind wel. Maar het past eens net meer in deze periode van alles wordt juist gereviewd. Wat vindt u van dit, wat vindt u van dat? Zet een review. En dan verwacht je wel dat de mensen heel erg klantvriendelijk binnen. En dat ze gewoon alles doen om de klant het goed te maken. Ja, maar dus je goed met de goed gedragen als het ware. Ja. Dus dat direct heet. Ja, maar op hemzelf. Ja. Ik vind dat vaak. Dat wist je Genève net went dus. Genève is oors. Ja, en dus hij en mem komen uit Ongersland, dus Hongarije. Dus dat is weer een orencultuur. Maar ik vind het generaal zie ik wel vaker van ja.
In Nederland is het land aardig vlak. Zeg maar. Heel erg vlak. Heel erg vlak zelfs. Ja. Maar tussen de mensen in zit er een soort variatie. En dat vind ik juist benam in Amsterdam vaak. Nog meer als in Friesland. En Zwitserland is correct het zinnoerstelde. Zwitserland had een soort relief in het landschap. Maar de mensen binnen kijkt wat meer op haar zelfs. En een beetje net zo uitsprutsen, zeg maar. Zoals ik het zeggen kunnen. Had dat die zelf eigen meidje maakt, want je stapt op een gegeven moment een andere wereld in. Dan ben je direct heenbleun, om het zo maar zo te drukken. Ja. Ik ken je als een boet gewoon beskaafd man. En jouw therapie, best concertgebouw Amsterdam. Dus er is mij topmuzikanten op. En dat directe, dat Hollandse, dat uitsprutsen, dat oorlamien, baven. Ja. Dat vind ik gewoon prachtig. Dat vind ik gewoon heel prachtig. Maar best het zelf ook een beetje worden? Heel gauw, denk ik. Ja. Toen ik in Amsterdam wie en daarna heb ik psychologie studeren en mijn angststoornis. Je moet gewoon zo gauw mogelijk de dingen op tafel zetten. Dat het ook gaat. Dus heel transparant communiceren. Dus, en ze was tot tingst. Dat lijkt het me heel handig daar. En daar moet ik nou nog soms een beetje skekelen. Dus ik ben krijgt wat vlugger soms. Eigenlijk in geerkomsten, ik ben wend, een geerkomst, gewoon met een computer en we praten wat oud en wij zetten, ik toets, ik typ blind, gewoon ik toets terwijl u dat zegt en dan is het clear en dan binnen we clear. Maar er binnen nog heel tijd een soort mensen die vinden dat snoffelijker om mij de hand wat ontekens te maken. En daarna kopieer je ze de ontekens in een computer, doen ze dat weer in een oorsysteem en dat print je ze, drukken ze dat uit, komt op een stapel en dan weer in een oorbakje, et cetera. Nou ja, die directheid vind ik wel noffelijk op hemzelf. Ja. Ik ga je vragen om muziek mee te nemen, om te draaien. Ja. Ik neem dat ik altijd de horror vraag, want vraag een muzikant of een muziekliefhebber om maar 4 uur te kiezen. Dan weet je wat voor dilemma's hier komen, maar dat vind ik als skriek maar wel grappig. Wij komen onder oren nu bij Schoenberg. Ja. Waarom? Deze muziek. Dat is een kwartet van Schoenberg. En in dat kwartet onder een komt er een sopraan in voor. En dat is Usmem. Usmem wie zangeres. En die strijd hier 4 jaar in Tusken lien verstaan. En ze is mijn grote voorbeeld eens. Haast in alles wat ik doe. Wat ik zie net in het laatste plak in mijn werk. Ze wie ik zanglerares. En ik vind eens hoe ik psychotherapie jou. Dat had een soort uit te steen, maar goed zei, jongles. Heel enthousiast en heel positief, vind ik. Maar de jongen, het concert van 2 april gaat over kindme. En dat is, ik ben zeker dat die kindme echt te benaderen vanuit verschillende perspectieven. En Schoenberg, wie een van de eerste van de groep van Wenen, die hebben zeg maar een nieuwe paad in de muziek onboord. Atonaliteit, de 12 tonen, zeg maar. Want onder daar, zat ik het goed begrip in een nutedop. Onder daar maakte je zeg maar, muziek schreeuwen, majeur of mineur en die akkoorden en sa en der winnen dit soort regels. En die mensen die hebben zijn, nee, het kan echt best heel oors jaren. En dat is eerder denk ik dat wel goed west had, maar het had ook wel het eindbetutte dat mensen graag in de klassieke, wat je dan klassieke vraagt van de muziek, dat mensen graag harken naar klassieke muziek. Ik heb het idee dat mensen harken net echt naar de componisten van in de klassieke vraag. Dat vinden ze eens een beetje
ver van mijn bedshow, zeg maar. Dat komt heel vaak door deze componisten, Schoenberg. En nou ja, je zoenen er naar hartje kennen, maar ik vind het prachtig. Schoenberg had ook een periode, en dit is nevens mij ook die periode, dat het nog tafvalt hoe atonaal of dat is, maar het is ook correct wat je omwendt binnen. Dus ik ben benieuwd wat de mensen daarvan van vinden. Het is ook een heel verdrietig verhaal dit. Ik heb ook daarvoor uitgekozen. Ik vind het zo mooi dat in de muziek de emoties ook in komen, zeg maar. En we hebben in de psychologie hebben ze dat soort van uitzocht, de 4 B's, bang, boos, blij, bedroefd. Zo makkelijk is dat, zo'n je kunnen zeggen. Een soort muziekstukken binnen bedroefd of blij. Nou, bang, net zo een soort. En dan boos. Hier we alweer een Fries, daarom ging ik dat uitkiezen, want ik net zo een soort stikken boos. Maar dit stuk van Schoenberg is meer bedroefd. Ja, het is een uittreksel, hoe heet dat? Een stukje, want het is een heel lang Ik voel wel heel erg mooi. En ja. mem dus. Ja. Kist wat is normaal, maar kist een beetje gewoon naar luisteren? Of hoe werkt dat? Nou, ik vind het best emotioneel. Kan ik me voorstellen. En de stem van uw mem, dat is eens... het is zo apart. Maar het is een beetje het volle voor mij. Maar haar stem had echt een bijzondere plek in mijn hart. En... had zij die op het spoor zet richting conservatorium en de muziek? Dat zal wel zo wijzen. Ja, uiteindelijk hebben we en Memjes een soort vrijheid doen. We moeten dat zelfs bepalen. Maar ik denk dat zij al heel blij wie dat ik in de muziek kwam. Wat wie die eerste instrument? Violen. Ja, want speelt tussen trompet en piano en de jongste. Ja. Nee, maar ik dacht mij denken on doet we ben wien, want dat wie die periode dat is mem dus een soort song. En we winnen gewoon met de oppas thuis. Een oude radio, weet je wel, met die knopjes van L, M, U, K, nevens mij of zo. En dan harken wij naar haar. Dan is een optreden. Het is maar een concert. En wij harken zo op die radio naar haar. Waar is op een snijnte midjes of zo. Dus dat vind ik prachtig. Maar... het jongen. Ja. Ik vind het gewoon het jongen. Mijn instrumenten. Dat heb ik later eens geleerd met trompet. Want het is dat je piano spelen. Kun je gewoon op die toetsen drukken en er komt een luid uit. En violen aardig wat, ik wel. Met een strikstok en de vingers kiest er aardig wel wat krijgen. Maar met een koperblaasinstrument had je dus trompet spelen willen, of trombone, of tuba. Maar je jongen net in je holle,
dan komt er gewoon net het lied wat je hebben willen. Je bent verplicht om heel tijd inhouden echt te jongen als het ware. Omdat de humanerte lucht en druk en alles, dat weet ik net krijgt wat. Maar als je dus net jongen, krijg je voort een piep, een verkeerde noot wat uitkomt. En zo'n doel vind ik het jongen, zeg maar, mijn instrumenten nog vollewichtiger. Dus bezie je echt die piano, echt voor dat concert op 2 april. Ik speel je eens volle stariger als normaal, als oren had je ziet je naar grote spelers van dat weltempererte klavier, speel ik aardig stariger. Ik vind gewoon dat Italiaanse jongen, likas in het Italiaans, we hebben een soort klanken, zeg maar klinkers. Hoe heet dat in het Geefries? Ik weet net meer. Medeklinker en die andere die klinkers. Loeden, ik weet niet meer. Ja. Maar ja, in alle gevallen vocalen, zeg maar, A, E, I, O, U. En dat mooi te jongen, dat vind ik echt heel mooi. Ja. Wat voor rol speelt Heid in de muziek, zeg maar? Heid is net, ja, hij speelt wel een beetje piano, hij kan muziek lezen, maar heel tijd werk ik heb 2 broers en wij waren heel tijd betoefter om het zo te zeggen met muziekmeidje en dus hij speelde in het begin nog een beetje en hij is daarmee opgehouden. Hij vond dat hij net meer ik weet het net, maar hij had wel een soort van muziek. Hij is nu 90 jaar oud en hij had muziekabonnementen. Hij gaat gewoon naar concerten en allieert er heel tijd minder, maar hij vindt het wel prachtig en hij had altijd een, zeg maar, omdat dus mem leven. Hij vindt wel dat hij altijd de man van West had, zeg maar. Dus mem, wie wel een aardige persoonlijkheid om het zo te zeggen. En hij kwam naar leerlingenjoenen van dus mem en hij stapelde de stoelen, wist wel op stapels en dat soort dingen. Dienstbaar, ja, heel dienstbaar. En hij hielp haar met reclamemeidje en allerlei dingen. Dus dat is zijn rol in de muziek, ja. 2 april, we nemen het leven, komt er een concert van die. In die persbureau staat er, wat is schoonheid? Schiemt me, we gaan eigenlijk nog dat nummer even draaien. Wat wordt het? Wat is dwaan? Want het wordt Bach, maar Ja. Het aardige, en dan citeer ik even een zin. Reclame maken voor een concert dat soms niet om aan te horen is. Ja. Dat associeer ik net echt met Bach. Nee. Nou, Lees even het verhaal uit. Wat worst? Ja, dat ik concert. hoop je dat die Bach wel aan te horen is. Dus die Bach, dat binnen dus 4 preludes en fuga's van Bach. En dat is nou ook mijn peeskedagen, past het wel aardig in, dacht ik. Maar wat ik dus toch, als ik klaar ben met een van die stukken, prelude en fuga, dan zal ik even een paar minuten lang improviseren. En dan liet ik me eens een beetje inspireren van het moment zelf, van wat er dan ontstaat, maar zal ik wel atonale stukken spelen, zal ik wel stukken met een soort, vaak zelfs extreme emoties spelen. Stukken die soms wrieuwen. Maar juist ook soms heel zelf binnen. Eerne is het een ziektocht. Nee, schijnt me. Maar ik zie je toch wat te experimenteren. Ik bijgelijks in hoeverre willen wij skreunenstikken jaren in een concert en in hoeverre willen wij improvisaties jaren. Soms die skreunenstikken, like als dat Schoenberg wat wij krijgt harken, stel
je liet de atonale muziek van Schoenberg jaren aan die mensen. Of stel, je liet de improvisaties in de stil van. Jere mensen het verschil, wel of net, en hoe beleef je ze dat verschil, dat vind ik nieuwsgierige vragen, zeg maar. Dus dat zal ik bezieken in dat concert. Dus wat is kind me? Is kind me? Ik heb een beetje opzocht, zeg maar, op het internet. Wat zeggen de filosofen, de Roer, et cetera. En ik zit heel erg in de richting van kind me zit net in het onderwerp, zit net in de muziek. Kind me zit tussen de eren van de mensen die kind me beliefje. Ja, meer de ervaring. De ervaring, ja. Maar vanzelf had het een soort uit te staan, maar wat hartjes ze, wat sjoggen ze, wat voor waarnemingsmeidjes ze. Maar had het vaak maar gewoontes uit te staan. Dat je zegt, ja, wat ik ken, dat vind ik schijnt me. Daar ben ik onwend. Als ik wat krijg dat ik net onwend ben, ja, dat vind ik een beetje net zo leuk. Ja, dat kan heel goed. Maar dat is juist helemaal net mijn stil. Ik ga juist 10 uur stelde. Als ik wat mij maatje weet van, ik denk, ja, maar er is een kleur. Ik zie nooit toch dat deze kleur bestaat. Dat vind ik juist schijnt me. Of mijn vriendin docht wat ik eens, dat ik echt verslijt net in haar schoen. Het onverwachte dus. Ja, het onbekende. Onverwachte, het onbekende. Het onbeskreunen. Ja, dat vind ik. Dat voor die onbeskreunen is. Ja, van mij. Dat is vaak wel, maar ja, dat is wel lekker zo praten, maar onbewust of zo. Vanzelf zitten echt dingen dat je toch wel al belieben had, zeg maar. Dat is voor mij ook een vraag van wat vind ik zelfs mooi of net mooi, zeg maar. Maar ik vind eigenlijk die verruwing, maar wat je net goed weet of wat je ziek dat vind ik, als het maar dynamiek had, zeg maar. Als het echt stil is, het is een soort van we weten wat het is al klaar, ja, dan lukt mij dat, krijgt wat minder aan, zeg maar. Is dit nou improvisatie of had dit fastline? Ja, dat is het opname. Ik bedoel, staat dit ergens op papier of is dit gewoon? Dat is gewoon volslijne improvisatie. Ja. Dat is echt dat project van Binnentuin van Trintje van der Veer, een Perierlin, zat haikus kreun. En ik mocht er gewoon op improviseren. Ik mocht een instrument uitkiezen, spelen, zelfs soms heb ik spelen op een opnameband, is maar wat ik zelf spelen hier. Dus dat is volgens mij improviseren. En ik denk dat op 2 april komen er ook improvisaties, vaak heel oors, maar ja. Want mij waarom in de terugwerkende kracht, op zijn Nederlands te zeggen, juist waarom naar die periode op het Concertgebouw. Want dat weer natuurlijk volle strakker. Volle meer, dit laat je kleer om een muziekstuk en dit gaan we spelen, denk ik. Ja. Is het zwart-wit dat je in Oerwest in dat opzicht of net? Hoe zou je dat waarom? Dat klopt aardig wel. Nou, het is wel samen, nou maar die Bach, dat is wel echt heel gestructureerd hoe ik dat oefen, ja. Maar het is weer, als je in een orkest speelt, dan krijg je gewoon de muziek op een lessenaar en dat speel je. En de dirigent jouwt de nuances hoor. Ja, correct. Ja. Dus dat is... Mist het nou wel eens, die tijd? Ja, zeker. Ik vind dat wel... ja, maar aan de andere kant heb ik prachtige ondervindingen die ik wel meeneem.
Maar het wie zeker prachtig. Else Wieke, repertoire. Ik vind echt En echt op prachtig. een ongelooflijk hoog niveau. Op een heel hoog niveau en een hele goede sfeer, zeg maar, met collega's. En, heel mooi spelen. En ja, ik vind het mooiste orkest op een verhaal is het Concertgebouworkest. Is er nog wel eens in het Concertgebouw? Eerlijk zijn net, vaak 1 keer in 5 jaar of zo, of nog minder vaak. Het is gewoon te druk met oren dingen. En het is ik zei, intussen wil ik liefst net meer zo lang zitten. Ik ben erachter gekomen dat dat net goed voor mij is. Of voor een mens vaak ik net om zo 2 uur of nog langer te zitten. Ik ga nog wel eens met uw zwantje naar concerten, omdat ik wel noffelijk vind dat hij dat mij krijgt. Maar als ik de kaar heb, wat behaart je dan maar met koptelefoon en netlijn, wat volle minder leuk is, eerder. Maar dat ik dan lekker kuierje kan of wat dwaan kan, liever dat als dat zitten. Ja. Wat wie iedereen eigenlijk de stopperst? Ik lees van mijn eren. Ik zie het op de echt efterste riegen van de altviolen. En dat daaruit hield hij weer de efterste riegen, krijgt voor de trompetten en de hele kopersessie. Dus die gewoon net meer te doen? Nee. Ik ga me ziek melden. Ik lees van mijn eren. En ik ben nooit meer weer omgekomen. Met Pien in het had? Of denk je, nou, dat is eigenlijk bon geluk geweest, want daarna moest ik mezelf weer opnieuw uitvinden. Exact, ja. Altijd een positieve ziekje. Geluk bij een ongeluk, om het maar even een cliché. Altijd een geluk bij een ongeluk, ja. Altijd een positieve uitziekje. En dat is vaak voor mij het grootste vallen en reinkomen in mijn leven West had, zeg maar, of heel duidelijk, daar heb ik het meest van leerd, zeg maar, hoe je dat weer, sa en zus oplossen kunnen, zeg maar. Ja. Nou ja, en ook is toch steeds spelen. Wat ook is het pianoconcert doen. Ja. Hoe werkt het dat fysiek voor jou? Ik bedoel, daarna moest ik even wel rust nemen of net? Of had dat... Nee, ik vind dat rust nemen, dat is echt dat is echt een frisk wat nou op een hele vrouw binnen der mensen die denken, ja, ik moet rest nemen, ja. Het is lekker, ik kwam altijd in Friesland van de reis, in de weekenden, ja, dat is wel heerlijk vanzelfs. Maar dat is echt efterhelle, dat je rest nemen moet, omdat je wat dienen hebt. Ik vind, tenminste, dat heb ik geleerd van bedrijfsartsen. Maar iets, als je oorspannen winnen, moest je thuis blijven en rest houden en lezen en weet ik wat. En ze hebben merken, dat werkt het best verkeerd. Dat werkt het inderdaad net. Die mensen moeten juist actief zijn en wat doen, wat ze willen jou, et cetera. En als je actief bent, je prikkel je echt lekkere celletjes in de hersens, die jou dezelfde stofjes als antidepressieve medicatie. In alle gevallen van mij, vanzelfs reist ik uit een trog en ik kan wel heel goed op de bank lezen, maar ik hoor net dat het waar naai dit of dat. Ja, als ik een hele dag werken ga met cliënten, dan ken ik wel dat ik denk, ja, nou wil ik even niet lurken op de bank lezen. Maar verder, nee, piano spelen, ik vind de variatie. Ik doe weer dit, een uurke dit, een uurke dat, een uurke zus, een uurke sa. En de variatie van dingen. En die Erik Scherder, vaak had er van ja, dat is een heel leraar over neuropsychologie en Alzheimer en zo. En hij zei drie dingen die binnen heel goed zijn Alzheimer. Dat binnen de inlibje in oren mensen. En muziek, harkje of meidje nog beter. En bewegen en sport. En hij is dat toch, deze drie speerpunten, die heb ik lekker pikt van die Erik Scherder. Dankjewel. En ik denk, ja, dus hoe ga je dan net rest te houden? Dat zit net in die speerpunten. Vanzelf, ja, ik sliep wel heerlijk. Ik vind wel noffelijk. Als ik 100 uur nachts sliep, dat is wel beter. Als ik minder sliep, dan
word ik daar net heel beter van. Dus dan moet ik daarop passen, oké. Maar in die zin, ja, die Bach, nee, dat is juist, dat geeft me een soort energie om dat te oefenen. 2 april, gist daar alleen zitten, wist assisteerd, gist met oren spelen, wat gist precies doen? Nou, er is Amber de Vries, special guest, heb ik betocht, want dat is een nichtje van mij, ze is 15 jaar oud en ze speelt ook piano, prachtig, en ze speelt nu het eerste preludes van dat voltempereerde klavier, dat is heel bekend. Dat is heel bekend en dat speelt zij. En ik zei het in haar, wist wel, maar ik speel je alle stukken van dat voltempereerde klavier. Was zo het concert Ipenje. Nou, en ze had ja, der zien zijn. Dus dat vind ik prachtig. Dus ze speelt eerst dat om het concert te openen. En daarna ben ik om Bach. En het is een concert, trouwens een benefietconcert van een goede doel Indonesië project van de minister Tjerke in Liawat. Minister Tjerke, 2 april, hoe laat is het? Om 3 uur middags. En moet mensen even een kaart bestellen? Nee, dat hoeven ze niet. Ze kunnen er gewoon heen. De tagung is vergees. Er zal wel een collecte wijzen voor dat goede doel. Dus ze mij wel de pongen mij niet meer om het zo te zeggen. Maar Elsenin is van harte welkom. En het concert zal ik er nog oordeel doorgaan. 2 april, de minister Tjerke in Liawat mei. Mijn gast van Joert, daar hebben we nog hier een nummer van draaien. En dan zit het er alweer op, dit uur Rob. Morgen is de Wierst alvast. Begin hij Royal Concertgebouw Orchestra. Mossolov, zie ik dan de klemtoon ja, goed? Iron Foundry, waarom sluiten we hiermee af? De ijzergieterij is dat. En dat is echt een wichtig stuk in de muziekgeschiedenis. Die componist had bezocht de klanken van een ijzergieterij deel te zetten in dat stuk. Toch gewone instrumenten, zeg maar. En ja, dat vond ik echt een mooi perspectief op skindmes, maar in de muziek. Van wat wil je erkenning of net? En wil je klanken? Ja, een ijzergieterij, dat is net het eerste dat je ontdenken. Had je noffelijk harkjes, is maar denken. Maar ik vind dit stuk echt grandioos. Ja. Dank u wel. Graag die en dank u wel, door ik Willem.